Vandaag is het zondag. Sarah komt langs. Ik was al vroeg wakker. Om 8 uur al. Ik was een beetje zenuwachtig. Niet echt, maar wel een beetje. Ik heb het huis schoongemaakt, de vloer geveegd, de badkamer gedaan en verse bloemen op tafel gezet. Ik heb ook een appeltaart gebakken. Uit de oven, niet uit de winkel. Om 11 uur was alles klaar. Ik heb nog snel gedoucht en schone kleren aangetrokken. Om 12 uur belde Sarah aan. Ik deed de deur open en we omhelsden elkaar. We hadden elkaar al 3 weken niet gezien. Sarah zag er goed uit. Ze had kort haar. Ze had het laten knippen. Ik vond het mooi. We hebben koffie gedronken en appeltaart gegeten. De taart was goed gelukt. Sarah nam 2 stukken. We hebben gepraat over van alles. Over haar werk, mijn uitstapjes, de zomer, de plannen voor de rest van juli. 'S Middags zijn we naar buiten gegaan. We hebben een wandeling gemaakt langs de Oude Gracht. Het was warm, 27 graden. We hebben een ijsje gekocht bij een ijssalon. Ik nam pistache, Sarah nam chocolade. Om 5 uur ging Sarah naar huis. We omhelsden elkaar nog een keer bij de deur. Ze zei dat ze snel weer wilde komen. Thuis heb ik op de bank gezeten en aan de dag teruggedacht. Het was een fijne dag. Precies wat ik nodig had.